Lekker hoor, hekskring. Ja? Ken ik? Ken ik? Ja, pas erop. Maar doe één grote. Ja, hier, wel naar binnen, zo, hup. Ja, maar hij moet wel Nee, een ding nee, erin nee, kunnen niet. trekken. Oh, wacht. Maar je moet hier gewoon de vlam in kunnen doen. Ja, oké. Ja, allemaal weg. Ja. Ja, ja! Gekhuis! Wauw. Ja, tonnen. Fucking stenen, hè. Ja? Goed!